En nu zeg ik En nu zeg ik dat ik mijn vertrouwen stel op u. dat ik mijn vertrouwen stel op u. Wat u heeft gedaan aan het kruis, Wat u heeft gedaan aan het kruis, in de dood, in de dood, maar ook in de opstanding. maar ook in de opstand. Want uw woord zegt, Want uw woord zegt, als ik dat uitspreek als we het uitspreken en geloof, en geloof, dan zal ik gered zijn, dan zal ik gered zijn, vergeving van zonde vergeven van zonde en eeuwig leven. en eeuwig leven. Vul mij, Heilige Geest, Vul mij, Heilige Geest, met liefde. met liefde. In Jezus' naam. In Jezus' naam. Amen. Amen. Wauw. Ik weet niet hoe ik het moet benoemen, maar ik voelde gewoon dat je het echt aannam. En weet gewoon dit. Vanaf dit moment voorwaarts gaat Jezus je gewoon bij de hand nemen. En je gewoon leiden. Daarom, als iemand in Christus is, Jezus letterlijk in de ogen gekeken. En je zult het ervaren. is zij een nieuwe schepping. Het oude is voorbij, zie je. Nieuwe is gekomen.